Ik was commandant van de NAVO-troepen in Zuid-Afghanistan. Daar ontmoette ik een Canadese collega. Hij vertelde me dat hij kort daarvoor in Nederland een monument had bezocht ter nagedachtenis van 8 in 1945 omgekomen landgenoten. Waar was dat dan? Vroeg ik. In een dorpje, maar zo klein, dat ken je vast niet. Ra heet het. En Ra, zei ik, daar woon ik 10 kilometer vandaan. It stands here, in the heart of a community of 90 inhabitants. A monument in memory of Canadian soldiers who fell in 1945 while trying to liberate Ra. I was 11 years old when they came. They were heroes for us. Die mannen die staan voor wat hier gebeurd is, voor een drama en waar ze hun leven voor gegeven hebben voor de bevrijding van Ra. Hou je vast. Dan zwaait hij weer in de boom, dat mag niet. En onderaan dat monumentje, en dat wordt onderhouden door het dorp. Hè. Dus als je in het dorp komt wonen, dan mag je kiezen of je het gras gaat maaien, of de koopplaats gaat poetsen elke dag, of de bank gaat schoonmaken, of de vlag gaat strijken. Maar je moet wat met het monument doen. Onderaan dat monumentje staat: Dying for freedom isn't the worst that could happen. Sneuvelen voor vrijheid is niet het ergste wat je kan overkomen. Being forgotten is. Als je wordt vergeten, dat is het ergste. The monument has 8 names. 5, according to the war diary, were killed instantly in the area. 4 in Ra itself and 1 at the Gerritsen farm. Nou, het moet hier in de buurt moet het ongeveer geweest zijn. Maar toen de tijd stond hier overal hagen. En er waren loopgravels met de eenmansgaten. Maar die zijn in de loop der tijd allemaal verdwenen. Kavanagh was a lieutenant who was heading his platoon, and he was hit by a Panzerfaust, a rather heavy shell or bomb. The explosion did a lot of damage to his body, and his ID tag was very likely separated from his body. The father of Ab Gerritsen is the one who finds remains of Kavanagh's body. Hij zag een voet de schoen boven het veld uitsteken. En nou ja, dat was dus die soldaat en die was heel, volgens zijn zeggen, heel vluchtig begraven en verder niet. It's probably the fog of war that we don't know where his last resting place is, but we know where he fell, but we don't know where his body went afterwards. We have some circumstantial evidence that points out to a grave that's marked unknown. The human remains were not officially identified. Most likely, they ended up in the grave of the unknown soldier in Steenderen. But the villagers have no evidence. John Gordon Kavanagh doesn't have an official grave, but the villagers wishing to honor him did engrave his name on the monument. Hij hoort gewoon bij de 8 militairen, de 8 Canadese militairen die hier het leven gelaten hebben. Ik ben blij dat hij erbij staat. Ja. The inhabitants of Ra consider the fact that John Gordon Kavanagh's grave doesn't carry his name a historical error. According to Dr. Sarah Lockyer,
forensic anthropologist of the Canadian Army, there are ways to change this error. If we go with this theory that he's buried as an unknown soldier, if there's enough historical evidence to justify an identification through historical means, then we do, that has been done in the past, that a headstone is changed if there's enough historical evidence to support that. I think it's very much worthwhile that someone who's given his life for the liberty of another people should be honoured as such, and part of recognising that fact is putting a name to his last resting place. So it's really about returning their identity to them, and at the same time we allow to continue their story to be told so that they're no longer forgotten. On Remembrance Day, November 11th, Jack Young and his family are loyal attendees of the local commemoration. Jack is the nephew of John Gordon Kavanagh. I was named after my Uncle Jack. Jack is a nickname. His real name, John Gordon Kavanagh. That's why I keep jumping back and forth. My Uncle Jack was killed, and I believe it was in Holland. I don't know for sure. It was overseas. Killed in action, somewhere in Western Europe. That's all the family is told. They know everything about John Gordon's life, but how it all ended, they never knew. John Gordon grew up in this neighbourhood. Just an good old East End house. 12 steps up to the porch, into the hallway where you would see Jack's picture, and up 16 stairs, high ceiling. To me, a great neighborhood. Backyard, flowers, ordinary stuff. Jack, in daily life a truck driver, never met his uncle after whom he was named. He had to rely on old pictures and the memories of his mother Mabel. Very obviously very fond of her younger brother Jack. She, many a times I could, from me as a young man, a young boy, and listening to her, the stories would come out. John Gordon is a late arrival. His sister Mabel was 13 years older. People thought Jack was my mum's son. And she was a young mother. She said, because I used to push him all over in his carriage. John Gordon grew up in a modest family. His father worked as a handyman at Eaton's in Toronto. He passed away when John Jr. was only 7 years old. Mother Cora had to take care of her 4 children on her own. John Gordon completes high school, but ends up like his late dad at Eaton's. He becomes a clerk at the sports department. He must have been a teenager working for Eaton's, and I'm not sure how old he was when he enlisted. In 1939, Canada declares war on Germany. Many young Canadians enlist voluntarily. I believe they felt patriotic duty. We have to go. How John Kavanagh, what made him enlist, I don't know. Ik ben Vasili Athanasiadis. Ik weet hoe het is om je ver van huis voor de vrijheid van een ander in te zetten. Ik ben veteraan en ik diende in Afghanistan.
Maar dit verhaal gaat niet over mij, het gaat over John Gordon Kavanagh. Hij verlaat zijn ouderlijk huis, hier in deze straat in Toronto, om in Europa tegen de bezetter te gaan vechten. The records show he enlists in June 1940, at the age of 18. Maybe John Gordon thought he was too young to enlist, so he decides to tell them he is 3 months older. Het laat zien hoe gemotiveerd hij is. Hij houdt bovendien rekening met zijn moeder. Hij laat vastleggen dat een deel van zijn soldij aan haar zal worden afgedragen. $15, iedere maand. This is the application form of the young recruit. His signature confirms a new chapter in his life. He enlists with the Queen's Own Rifles of Toronto. This book is written by one of them, Lieutenant Colonel W.T. Barnard. It relates the experiences of the regiment and John Gordon in wartime. Aan de hand van dit boek volg ik de voetsporen van John Gordon, vanaf het begin van zijn militaire opleiding. Drill was pushed hard in the armories on University Avenue and on the North Campus, University of Toronto. By now, the new boys were beginning to get the feel of a rifle regiment. Speed and alertness were beginning to show. The first route march was held down Yonge Street on the 21st of June. The bugle band was beginning to round out and 800 uniformed men marched proudly behind it. Ik herken het, de overgang van burger naar militair. Van individu tot een eenheid van mannen die voor elkaar door het vuur willen gaan. Met samenhorigheid als fundament. Op 7 augustus schepen ze hierin. Dik 900 man van de Queen's Own Rifles. Ze gaan aan boord van de Duchess of Richmond. Volgens de beschrijvingen nemen ze 550.000 stuks munitie mee. Kavanagh is op weg naar het ruige Newfoundland. A short description of the place to which the Queen's Own was headed would be useful. Newfoundland is a little larger than Ireland, but is so indented that the actual coastline is some 6,000 miles long. The country is rolling with many ranges of hills. There is but little agricultural land. Na een boottocht van 3 dagen komt de 19-jarige John Gordon hier aan. Het is een totaal andere omgeving dan een stadsjongen uit Toronto gewend is. Practically everywhere, rock is very close to the surface. Great forests, principally of black spruce and balsam, exist in the interior. High winds are fairly constant and the cold Labrador currents keep the average temperatures down. Met de intocht van de Duitsers in Nederland vertrekken de leden van het Koninklijk Huis hals over kop naar Engeland, om niet als gijzelaar in handen van de bezetter te vallen. De komende 5 jaar zucht Nederland onder het juk van de Duitse bezetter. Er was in het begin weinig te merken van de oorlog. Hoewel de bewoners niet achterlijk waren en heus wel wisten dat het menens was, bereikte slechts weinig nieuws van de oorlog, enkele kilometers verderop het dorp. De inval in ons land op 10 mei 1940 kwam volledig onverwacht. Rond Steenderen gingen omstreeks 4:30 de eerste bruggen de lucht in. De Tolbrug en de Baaksebrug. En dat was het eigenlijk wel voor onze gemeente. Meer schade was er niet. Er werd hier ook niet wezenlijk gevochten. Het leven ging natuurlijk heel wonderlijk toch door. Ja. Er moest gegeten worden, er moest gewerkt worden. En dat heel wonderlijk. Maar zeker bij boeren. Ja. Het leven op de boerderij, die boerderij dat functioneert, die koeien worden gemolken, er wordt geoogst, er wordt gezaaid. Ja. Dus
Dus dat stagneerde eigenlijk nauwelijks. Mijn vader die was ook echt, van het standpunt, ik bemoei me er niet mee. We moeten onszelf maar zien te redden, onze eigen broek ophouden. Hij wilde ook geen onderduikers, omdat hij dus een vrouw had met kleine kinderen. Hij wilde ook niet meer risico lopen als dat nodig was. Ja, je was een jong gezin. Ja, en zo was dat naar mijn idee een beetje de opvatting in de oorlog. Ja. De echte grote honger, die hebben we hier niet meegemaakt natuurlijk. Want eten was er bij de boer wel. Maar er was wel tekort. De distributie die was schaars. Maar er werd clandestien op die boerderijen het een en ander achterover gedrukt. Dus je moest bij dossen, alle tarwe, die moest je leveren. Maar ze waren al eerder aan het dossen als de controleur kwam. Hier, op Newfoundland, hebben de Queens op verschillende locaties kampementen. De omstandigheden zijn er zwaar. The tents had no floors, and as there was little runoff from the rock, the camp was damp and clammy. There were no facilities for showers. The cookhouse was primitive and recreational facilities were completely absent. The first night, the temperature fell to 36 Fahrenheit. The never-ceasing wind howled around the tents, and icy rain fell fitfully. It looks like it didn't bother John Gordon. He looks confident. De extreme temperaturen, het gebrek aan water en de tochtige barakken eisen hun tol. Veel van de jonge mannen haken af. De volhouders keren terug als geharde militairen naar het Canadese vasteland. The returning men had shown themselves capable of both mental and physical endurance. It brought some to the breaking point. One by one, these people had departed. Only the hardened core remained. De 3 maanden Newfoundland hebben van de 19-jarige John Gordon een soldaat gemaakt, die onder zware omstandigheden prima functioneert. In de daaropvolgende maanden van intensieve training groeit de discipline en kameraadschap. Kavanagh en zijn maten zijn klaargestoomd om bezet Europa te gaan bevrijden. John Gordon neemt afscheid van zijn familie. The last farewells had been said. The great adventure was just over the horizon. At 11:30 hours, 21st of July 1941, HMT Strathmore left Halifax with an escort consisting of HMS Malaya and 6 destroyers. Despite the fact that 3,800 men were on board, the meals were excellent. The submarine alarm sounded on 26 July. The destroyers dropped depth charges, but no official word came as to results. An anti-aircraft cruiser joined the convoy, and all ships flew kites to ward off possible dive bombers. Nothing happened, however, and on 29 July the ship anchored off Gourock, Scotland. 8 dagen duurt de oversteek. Door de escorte voelt John Gordon voor het eerst hoe dichtbij de vijand is. Samen met 3800 Canadese militairen zetten ze hier in Schotland voet op Britse bodem. Hun bestemming ligt in het zuiden van Engeland en dus reizen ze meteen door. The troops entrained quickly. The first train arrived at Aldershot. A march up the hill and Mandurah Barracks, the first station of the Queen's Own in England, was reached. On September 10th, 1941, Queen Mary, Colonel-in-Chief, inspects her troops at the Mandurah Barracks. A highlight for the officers. But for the lower ranks, a seemingly endless time of exercises begins.
you've got to be tough to take the new kind of war, and one of the jobs of the battle wing at CTS is to make the Canadian Army that way. The obstacle course plays its part in getting officers and men into prime condition, and it's no small part either. You can take it or leave it, but you can't leave it. You've just got to take it. Training during 1942 was based primarily on an active anti-invasion role. The Canadian Corps was now in Sussex and responsible for a definite sector of the coast. This lasted until 3 June 1943. Uit zijn persoonlijk dossier blijkt dat John Gordon in die periode meerdere keren en zonder toestemming de basis verlaat. Zijn ongeoorloofde uitstapjes zijn nauwkeurig vastgelegd. Het komt hem, zo lezen we in de stukken, op een reeks berispingen te staan. Een paar keer wordt zelfs een soldaat ingehouden. Het weerhoudt hem niet. The chief enemies of morale were poor and insufficient food and the lack of fighting action. Little could be done in the former case. In the latter case, battle drill training and exercises were the prescription. Men's bodies were pushed to the limit, their brains exercised but little. Slecht eten, niks doen en afwachten, daar ben je geen militair voor geworden. In Afghanistan reageerde ik me af door te boksen. John Gordon kon er, net als ik, al zijn frustraties in kwijt. Hij wordt kampioen zwaargewicht van het bataljon in 1942. Een jaar later krijgt de missie van de Queen's Own Rifles eindelijk een ander karakter. Training in 1943 began to stress actively the invasion role. Lectures were given on German tactics, weapons and words of command, and what to do if cut off or captured. And other interesting bits of military wisdom. While military training is focused more and more on the invasion of Europe, Corporal John Gordon, now 21 years old, asked permission of his superiors to marry Emily Jean Haddleton. He knows Emily from his neighbourhood in Toronto. She lived just around the corner. She now works for the Canadian Red Cross in London. Maybe she was the reason for his restless period in the past year. June 12th, 1943, the couple marries in London. Het jonge stel ziet de toekomst, ondanks de oorlog, vol vertrouwen tegemoet. John Gordon vraagt de legerleiding om iedere maand $10 van zijn soldaat in te houden. Om er later in Canada samen een huis van te kopen. In het ruige oosten van Schotland verandert het karakter van de oefeningen. John Gordon en zijn maten worden klaargestoomd voor de invasie. The location is well chosen. Impenetrable area. Also for Nazi spies. The exercises carry the name Spartan, focusing on endurance and morale. The second big training exercise of the year was known as a Float X. By nightfall, the Queen's Own were in Duke's Camp just behind Inverary Castle. De trainingen zijn zo zwaar en realistisch dat er zelfs gewonden vallen. Major Dunlop received many wounds. The tragic wound was the one that deprived him of his sight. Sergeant Watson received a few grenade fragments in the chest. One rifleman had his leg crushed and another received a bullet scrape on the cheek. No injury proved serious. Training went on.
The next day was spent in the novel exercise of leaping into the sea in full battle order and swimming to shore. A seaborne assault took place on 16th and 17th of September, and the following day a night landing practice was held. Once again on 22 September, amphibious landings were practiced. Dit is Hell's Glen, de locatie voor de afsluitende oefening. Nog één keer halen de instructeurs alles uit de kast. John Gordon ondervindt aan de lijve hoe het er op het slagveld aan toe zal gaan. In all, the battalion fired 150,000 rounds of ammunition, sent off 3,600 mortar bombs and threw 1,000 grenades. The exercise was thoroughly enjoyed by the Queen's Own. De Queens zijn er klaar voor en ook John Gordon popelt om in actie te komen. Eindelijk kan hij gaan doen waar het allemaal om begonnen is: Europa bevrijden. Maar zijn meerdere hebben andere plannen met hem en ze sturen hem terug naar Canada. October 7th, 1943, John Gordon is back on Canadian soil. After 2 weeks' leave, he reports for duty at the Officers Training Centre in Brockville. Here he starts a 14-month course to become lieutenant. Here are men from every branch of the Canadian Army and from all corners of the Dominion. Men chosen for their ability and leadership. Here are future leaders of our Army. While John Gordon studies in Canada, the Queen's Own Rifles prepare themselves secretly for an invasion in France. The scheme was most detailed. Topography, possible obstacles, air and naval support, nothing was omitted. Although the troops didn't know it, the whole manoeuvre was based exactly on what was planned for D-Day. A dress rehearsal, preparing for the day of assault. When that day dawns, the victory will be achieved by applying the principles learned in the long series of exercises. Dit is Peterborough, een van de bases waar John Gordon getraind wordt. De beoordelingen van de jonge officierenopleiding spreken voor zich. De verwachtingen van Kavanagh als pelotonscommandant zijn dan ook hoog gespannen. ...6 juni 1944, D-Day. Terwijl John Gordon hier zijn officiersopleiding afrondt, landen duizenden geallieerde troepen op de stranden van Normandië. Onder hen honderden soldaten van de Queen's Own Rifles. The company had landed directly in front of a concrete strongpoint that was still in action. Almost one half of the company was lost in the initial dash across the beach. – 143 man van de Queens sterven in die eerste uren op het strand van Juno Beach. Terwijl zijn maten van de B-compie zich letterlijk doodvechten, zit Kavanagh hier, ver weg in Canada. Hij moet zich machteloos gevoeld hebben.
In the vicinity of Ra, the locals experience how the Nazis prepare for an assault of Allied forces. Maar ik kan me er nog van die mensen nog herinneren dat wij op een zondagmiddag waren wij als ouders met een paar kinderen op de fiets naar de familie geweest. Ik denk in Steenderen of in Baak of zo. Daar kwamen bij mijn opa en Baak, daar kwamen we nog wel eens. Fietsen we terug, eind van de middag, 4:30 of zo, net voor het melk en moest pa weer thuis zijn. En toen zagen we tussen Steenderen en Ra, en ook tussen Ra en Olburg, allemaal hele stoeten mensen, mannen, 2 aan 2, met bewakers ernaast langs de weg lopen. Dat vond ik heel indrukwekkend. Die moesten dus, met de schop moesten die dus graven. Tussen Ra en Olburg, waar ik dan woonde, daar zijn enorm veel van die loopgraven. Het was allemaal doortrokken met loopgraven en een grote tankgracht. Die loopgraven die zijn gegraven in de herfst van 1944. En om de IJssellinie te versterken, denk ik. En of die Duitsers toen inzagen dat, want het was dus zeg maar parallel aan de IJssel, hebben ze dus heel veel van die dingen gegraven, was dat ze toen al inzagen dat de geallieerden uit het oosten zouden komen. Nee. Ze dachten de geallieerden uit het westen zouden komen. Zo verwachten ze uit het westen. En daardoor gingen ze achter de IJssel versterkingen maken. Ja. En Ra lag dus een beetje hoger ook. Ja. En daarom hebben ze het achter de IJssel versterkt. John Gordon, inmiddels luitenant, steekt met de kerst van 1944 voor de tweede keer de oceaan over. Op 28 december meldt hij zich. Hij wil maar één ding: naar het front om als officier te dienen in de opmars tegen de Duitsers. John Gordon wil zich bij zijn maten voegen, maar pech achtervolgt hem. Op 25 januari 1945 wordt hij met een longontsteking opgenomen. De frustratie drijft hem tot wanhoop. Nog voor de artsen hem genezen verklaren, ontslaat hij zichzelf uit het Canadees militair hospitaal. Zonder toestemming vertrekt John Gordon naar het vasteland van Europa. It was typical of Kavanagh that he had gone absent without leave from England in order to get to the fighting line. Bored with inaction, he took off on his own and in a manner known only to himself and perhaps certain members of the Black Network, found his way up to the battalion. Hier meldt hij zich dan, op 18 maart 1945. En hij treft een gehavend bataljon aan. The battle for the Reichswald had resulted in heavy losses on both sides. 4 officers were killed and 3 wounded, 28 other ranks were killed and 5 died of wounds. 60 other ranks were wounded. Some 300 prisoners had been captured in this action. Hier op deze plek is het bataljon en rust hieruit. Maar het bestaat nog maar uit 300 mensen en het bataljon is niet meer inzetbaar als eenheid. Er moet versterking komen. En die komt er ook. Jonge, onervaren soldaten, onderofficieren en officieren. En één van hen is luitenant John Gordon Kavanagh. Hij voegt zich hier bij zijn eenheid, herkent bijna niemand meer van zijn kameraden en gaat hier als luitenant leiding geven aan een eenheid waarbij de ervaring nauwelijks aanwezig is en hij moet dat leiden terwijl hij zelf ook geen ervaring heeft. John Gordon schrijft een brief, 3 dagen nadat hij zich heeft aangesloten bij het bataljon. Het zal zijn laatste zijn. Dit is een kopie. En hij richt zich tot zijn zus Mabel. Germany, 21st of March 1945. Hi baby, how is my big, and I don't mean big sister these days. My home is a hole in the ground with a straw floor and an earthen shell for cigarettes, packs, etc., plus a roof of wood, lots of earth on top of it. I'm beginning to look like a mole now. However, we are in a rest area and things are a lot more comfortable than they are up at the front.
Lang hoeft Kavanagh niet onder de grond te zitten. Want eind maart begint operatie Plunder. De laatste operatie om naar Berlijn te gaan. Over de brug bij Rees, iets verderop, hier aan de Rijn, steken de geallieerden over. De Britten draaien naar het oosten onder leiding van Montgomery om Berlijn te bevrijden. Maar de Canadezen draaien richting Emmerich en Nederland om Nederland te bevrijden. Kavanagh en zijn mannen worden verrast door het aanhoudende verzet van de teruggedrongen Duitse troepen. Whatever the motivation, the German army fought on with a fatalistic determination. Dat laatste van die oorlog kan ik me niet herinneren dat we precies wisten hoe de ontwikkelingen waren. Hè? Maar die Duitsers die kwamen dus in het nauw. Dus onverwacht kwamen de geallieerden. Toen op die zondagavond, en volgens mij was dat 1 april, maar dat weet ik niet meer zeker. Ja, 8:30. Moesten wij allemaal de IJssel over, moesten allemaal geëvacueerd. Nou, iedereen moest weg. Ja, met een uur, 8:30 kwamen die Duitsers die ons in de kelder lopen. En 9:30 moesten we weg. Alles ging de IJssel over. Ja. En de bedoeling was dus dat de pont werd opgeblazen daarna. Daarom moesten die mensen dus weg. En ze wilden dus, de geallieerden kwamen uit het oosten, dus die pont moest opgeblazen worden. En dan was alles aan de westkant van de IJssel. En dat was om de geallieerden dus tegen te houden. Ja. At 1400 hours, the battalion was close to Lachkeppel on the Oude IJssel. The bridge had been blown. Komen in Keppel, zijn geen Duitsers en zetten dan hun opmars voort naar Zutphen met als opdracht de oostoever van de IJssel tussen hier en Zutphen te zuiveren van de Duitsers. Het leek allemaal mooi, maar de Duitsers hadden de buurtschappen Ra, Olburgen en de Luur nog bezet. Ze hadden de wegen versperd met bomen en mijnen. Ze hadden loopgraven gegraven en in de rug hadden ze de IJssel als dekking. Op die bewuste 3 april werd geen moeite meer gedaan om ook die laatste delen van Steenderen te bevrijden. Bijna 5 jaar nadat hij als 18-jarige in dienst is gekomen, gaat John Gordon Kavanagh eindelijk tegen de Duitsers vechten. 40 in dienst gekomen, 41 naar Engeland gegaan, geoefend, getraind, nooit ingezet. Uiteindelijk in maart teruggekomen bij zijn eenheid, heeft hij hier zijn mannen en is hij klaar om in de aanval te gaan. Ochtends staan zijn mannen op, hij kijkt ze in de ogen. 60, 70 jongens. Jongens die onervaren zijn of soms moe van de oorlog. Hij kijkt ze aan en zegt: ik ga ze leiden. Ik ga voorop. Hij verzamelt ze, gaat door de weilanden hierheen, hier achter ons, richting Ra. Hij weet dat er Duitsers zitten. Hij weet dat daar loopgraven zijn. En hij weet ook, ik krijg deze mensen alleen maar mee als ik voorop ga. Als ik ze leid. En dat doet hij. Hij gaat voorop, hij springt door sloten, gaat over de weilanden, ziet de loopgraaf, springt in de loopgraaf en wordt getroffen. A hail of mortar and small arms fire greeted them. Op deze akker zet John Gordon de laatste stappen van zijn leven. Hij wordt geraakt door een antitankgranaat en hij is op slag dood. Lieutenant Kavanagh and 4 other ranks were dead. Another man had been lost as a prisoner and later died, and 2 officers and 10 other men had suffered wounds. Na het sneuvelen
van John Gordon Kavanagh heerst hier chaos. Vuur van de Duitsers met kanonnen, met mortieren, met geweren. Onervaren mensen. Niemand weet wat ze moeten doen en uiteindelijk trekken de Canadezen terug onder dekking van andere Canadezen die naar voren komen om hen te helpen. En ze laten John Gordon Kavanagh of de restanten daarvan laten ze hier liggen. En pas 10 dagen later komen de eerste geallieerden hier weer terug. En daarna is van John Gordon niets meer te vinden. My Uncle Jack was killed, and I believe it was in Holland. I don't know for sure. It was overseas, and it was at the end of the Second World War, and it just come harshly at the end, and sometimes the tears came from father and my mom. And so there was never a body, there was never a grave for them? Not that we know of. Finally, the family of John Gordon receives the information about how he died and how the grateful villagers of Ra kept his name alive all those years. Ik heb aan het Nederlandse Instituut voor Militaire Historie gevraagd wat ze hiervan wisten. En die kant op, 1500 meter, is maar 1 iemand gevonden. Ja. En dat kan niet anders, want van die eenheid van de Braafkomp is maar 1 iemand vermist, dan dat het John Gordon Kavanagh is. Dus de resten zijn gevonden op het landgoed van Boer Garretsen. Ja, dat sluit echt uit, ook militair gezien, dat het iemand van een andere eenheid is. Dat moet echt hem zijn. Oh, the monument. The monument is here. Good morning. Hello. Good morning. Welcome. Thank you very much. We're so pleased to be here. We're just so pleased to Yes. be here. We're so pleased to be So here. special. It's very, very much Very so. incredible. Yes. I can imagine it. Must be very emotional to know where your uncle. Yes, I have a few feet to go and see something we haven't seen, only heard of. Yes, I would say. Okay. And the beautifulness is the kindness of all you people all these years. Yes. Oh, it's just incredible. Yes. Well. Yes. Good morning, all. Good morning, everyone. Thank you so much. Oh, here's the gentleman. Good morning. Oh, sir. Thank you so much. Thank you. Good morning, sir. Very nice to see you. Very nice, thank you. Glad to see you. Oh, thank you for everything. We're so pleased to be here. And you. Oh, this is beautiful. And for you looking after our uncle. We had no idea. Yes. Uncle. Oh, uncle. He was an uncle of you. My mother's sister, my uncle. Mother's brother. My mother's brother, sorry. Oh, please. Yeah, go take it there with Jen. You can take it over. There, you can put it down. All the years not knowing. Your uncle, he gave his life for our freedom, and that's a very huge sacrifice. We're very grateful that your uncle helped us with that. Thank you for that. You're very, very welcome on his behalf. Thank you all for caring for him and his comrades. Thank you. Here about... It's approximate area. Yeah. Oh. So. There about... It's just
For me to be standing on this ground, this is It's heavy. this is something to be here. Yeah. And it also very emotional too. I think so. And I'm just so glad that the people involved that found me and have brought me here when I found out I'm coming to the property. Yeah. It was My pleasure. Oh, thank you, brother. Wow. Welkom. Dank u. Wij gaan met elkaar kijken naar Yes. hoe wij meneer Kavanagh geïdentificeerd kunnen krijgen. But I think we're now in a position that we can really make the case towards the decision makers within the Commonwealth War Graves Commission, and that is essential. We got overwhelming evidence that we are absolutely sure that the remnants in the grave in Steenderen must be of John Gordon Kavanagh. So by the end of the day, it is a very strong case, and it's very supported by local people, eyewitnesses, storytelling, military archives, the Queen's Own Rifles diary. So I think we have a strong case. If General de Croft is, if I'm right in what General de Croft is saying, you're going to lay all the facts on the table. And then they must be convinced. And then the next piece to reinforce that, depending on where the discussion goes. Yes. It all is listed on that small monument. Yes. Dying for freedom isn't the worst that could happen, being forgotten is. That means that if you can give a name to a grave, that someone is not forgotten by his comrades and by us, that is the essence. I think we're good. Yes. Okay.